Wij zijn ergens in het bos achter Colakreek, kinderboerderij. Ik weet niet hoe het precies heet, Mahala, Mabala, hoe heet het? Ik weet niet, Madagaskar. Ja, we zijn in Madagaskar. Het is al avond, dus er is niet veel te zien. Maar we gaan zo meteen een beetje rondlopen. En dan wijzen we jullie meer. Kami semua tak mau potri mesin om. Oh. Mana drimete alu kuya pati apa se pode meti. Trawan om komoro. Yato. Way pur radiator jasa. Yato astafel gebruikt. Radiator astafel gebruikt. Alleen omdat die barbecue geen tafel had, daarvoor die radiator zijn astafel gebruikt. Beste vrienden. En dit is dan het barbecue. Yato. और हम बोलेला कि इतना यूं दुल्हा के साथ खुशी खुशी दुल्हनिया चला जाए. Bare master. Yato, nanti is popo. Wie zegt dat je een caravan nodig hebt? Dit is onze slaapsituatie. Improviseren. En, hoe heb je geslapen? Slecht. Hoe heb je slecht geslapen? Autocaravan. Ik heb lekker geslapen, ik weet niet van hem. De zon heeft ons wakker gemaakt. Want we waren in de zon parkeerd. Nu zijn we een beetje in schaduw. Even baden, opfrissen, een beetje eten, drinken. En dan gaan we een beetje exploren.
En toen zaten we vast. Het is geen kleine gat. Stop. Hoe was het? Maar ik ben blij dat ik nog leef. Mensen, bedankt voor het kijken. Like, subscribe, share. En vertel ons in de comments wat voor video's we meer moeten maken. En we zullen het voor jullie maken.